Kom maar. Noortje, ga je ook mee? Kom maar, Noor. Kom maar, Noorke. Waar is mijn grote beer? Kom maar, vent. Oké. Beetje netjes. Beetje netjes. Ik moet stoppen. Lichamelijk ja, gaat het niet goed. Ik moet gewoon voortijdig stoppen. En ja, dat doet me zeer natuurlijk. Mijn hart ligt wel. Het zijn wel mijn honden. Zo voel ik dat. Hè? Het zijn mijn honden als ze bij me zijn. En of mijn eigen hond het is of het is een hond van een ander. Ze krijgen geen voorkeur. Het zijn allemaal mijn honden. Dus dat zal ik verschrikkelijk missen. Maar ik moet wel. Dus ja. De uitlaatservice zelf, dagopvang is het meer hoor, doe ik 15 jaar. Maar eigenlijk zit ik al 45 jaar in dierenvak. Sorry. Ja, ik ben gewoon een beest, denk ik maar zo. Ik denk gewoon, ik ben het geweest, ik snap ze, ik vind het heerlijk. Ja, dat moet wel, hè, want anders dan ga je niet met dit weer, ga je niet de straat op. En hoe zorg je jou er nou voor dat je goed de baas bent over al die honden? Ik denk dat je het in je hebt. Ik kan je niet zeggen waarom dat zo is. Er zijn honden die gaan naar huis en die gaan zo met de eigenaar mee, terwijl ze bij mij als een lammetje achter me aanlopen. Ik leer het ze wel, maar ze doen het ook gewoon. Dus ik kan niet echt zeggen waarom. Maar het is wel zo, ik accepteer niet dat de hond de baas is. Dus ze weten van het begin af aan wat mijn bedoeling is. Dus ik hoef ook geen dingen meer recht te breien die ik eerst heb toegelaten. Leska, zit. Netjes. Werken toch. Kan er nog wel wat in als er zoveel uitkomt. Goed zo. Ga zitten. Voorzichtig. Mooi. Nee. Bij doof. En wachten. Hoe nemen ze jou ook wel? Ja, ik heb 2 bijnamen. Het hondenvrouwtje van Lemmer en de hondenfluisteraar. En hoe binnen jou aan die bijnaam kwam? Nou, dat is al een jaar of 12, 13 geleden hoor. Toen kwam hier aan het einde van de dijk, daar lag een boot. En het was bloedheet die dag, dus ik kwam van het begin af. Kom maar, Bloeke. En ik dacht, nou, dan heb je weer zo'n vakantieganger die daar de boot gaat aanleggen. Want dat mag hier niet. En er sprongen een paar honden uit de boot en die werden hier uitgelaten. Alleen die honden zagen mij natuurlijk. Kom maar jongens. En die gingen naar mijn honden toe, naar mijn groep. En die meneer kon roepen wat hij wou, maar de honden kwamen niet meer. Dus ik rammel even en ik heb de groep om me heen, wat ik net ook deed, de roedel. En de honden gingen erbij zitten. Want ja, een lekkertje wil iedereen wel. Toen heb ik ze even naar de baas gebracht. En toen bleek dat Willem-Alexander te zijn, als prins nog, hè. Dat was wel even, ja, toen moest ik wel even slikken. Want ik dacht, zie ik dit nou goed? Maar dat zag ik dus goed. Hij zei ook gelijk van, ja, ik ben het. Dus nou, toen hebben we een leuk gesprek gehad. En die zei dus, ik spreek met het hondenvrouwtje van Lemmer. Maar jou had wel een besluit genomen. Weet je al hoe je daar verder mee omging zullen in de toekomst? Ik vul niks in. Mijn leven is zo verlopen, alles wat ik invul, dat gaat wel een andere richting uit. Dus moet je je weer herpakken. Dus ik heb besloten, dat ga ik niet meer doen. Ik zie per keer hoe het komt. En ik heb al vanaf, nou, dik 50 jaar heb ik dag en nacht moeten inplannen hoe het gaat. Dus dat hoeft nou niet meer. Dat is het voordeel ervan. Dat ik stop.